vervolgen met onze laatste gast voor vanochtend. En dat is de heer Regilio Harjo Pawiro. En we praten over de zeg maar jeugdontwikkeling, maar meer nog over zaken die zich plaatsvinden in gevangenissen en detentiecentra's in Suriname. Onlangs hebben wij enkele beelden zien langskomen op social media, waarbij blijkt dat gedetineerden worden mishandeld en vernederd. En dat kunnen we niet goed spreken, dat kunnen we niet accepteren. En we praten een beetje met de heer Harjo Pawiro hierover. Meneer Harjo Pawiro, goedemorgen, welkom in Mantintaki. Yes, goedemorgen. En luisteraars en kijkers, goedemorgen van mijn kant uit. Ja, we beginnen eerst met uw organisatie. U heeft een organisatie in het leven geroepen dat te maken heeft met jeugdontwikkeling. Waarom? Oké, ten eerste was ik betrokken bij Stichting Rumas. Ik was zelfs een drop-out geweest, ook een crimineel geweest, laat ik het zo zeggen. Rumas heeft me zo ver gekregen dat ik vandaag de dag de man moet zijn in de samenleving. En in 2016 voel ik me dan geroepen om een stichting te beginnen die speciaal gericht is op hoe zeg je het, de jeugddelinquenten. Ja, jeugddelinquenten. Maar Takatori vanaf het begin, je had een verleden, iedereen heeft een verleden. Ja, Door Rumas, Emmy Hart. Als je praat over Rumas, denk je meteen aan Emmy Hart. Ja. Mevrouw Emmy Hart, is je een van de assistent bij mij aan een model dat hij, me change even. En van zo'n situatie uit wil je andere jongeren in het bijzonder zeg maar tegemoet komen. Helemaal, helemaal. Weet je wat dat ding is? Toen ik het licht zag, ik denk na mga waterma betik. En die man was met 2 mans. Ik zag hem als mijn broer, want we ben samen, we trokken op samen. Overal waar we gingen, waren we vaak met onze 2 te zien. En die man was eerst bij Rumas en ik ben zo'n 5 jaar zo. En toen hij vrij kwam, zegt hij van boy, ik dili. Ik van mga itamok si imkenki, im stopa model, want ik ken je, bisa fighta. En ik was iemand, heel die bedienaries. Voor mij was geld. Geld was voor mij toen alles. En toen zei hij van boy, ik ga Rumas. En toen ben ik naar Rumas gegaan en sindsdien mishitak boy, mimtang. Snap je, want ook doordat vele vrienden van me dood zijn gegaan. Ja. Oké. Laten we praten over het resocialisatiegedeelte. Want in principe is het de bedoeling dat Kutaki go in de fout in, idoro strafu eigenlijk drap je moest maar vinden plaats dat teken in de maatschappij, dat asango anders. Maar van uw ervaring? Eerlijk is eerlijk, hè. Dat man taki teken in de strafu kan er 2 dingen gebeuren. Of je wordt suf, of word je nog het ergere daarvan. Want de matak ook altijd tak straf osona na een score. En wanneer je daar als arrestant binnen gaat of als verdachte binnen gaat, je op de tak na kenki dat is wanneer je zelf bent in de gevangenis. Tak na hier die net als die beelden die we zien, tak hier die de mij voor me of je wordt als het ware een soort slaaf of een soort soldaatje daar binnen, dan kan het zo zijn dat je gaat veranderen. Wanneer je buiten komt, dat je nou sabindex moet vaststellen of zo. Maar je hebt ook een ander geval van wanneer je daar binnen komt, dan hier die je brainstormen aan de traumatak, boy, wanneer we eruit komen, wat gaan we doen? Zoals manier wat ik hier hebben we het over optie. Snap je, dus die dingen gebeuren. Oké, maar laten we even gaan naar de beelden, beste kijker, omdat wij vinden dat dit niet een gepaste wijze is welke plaatsvindt in de gevangenissen in Suriname. Masih Indonesia obri man. Ya obri man. Ya obri man. Ya obri man. Ya obri man. Obri man. Euro kok masih Snap boom meka magiwa orshiwa. Snap boom meka magiwa orshiwa nefo. Snap boom. Okay, go asi. Go no kaulo yafmo. Hello.
Ja, en dit zijn de beelden die viraal gaan op social media. Velen van u zullen lachen en denken van ja, dat is hoe het zou moeten gebeuren. Maar je praat anders wanneer het ja, iemand van je dichtbij treft. In principe is het zo dat wanneer je in de gevangenis bent, dat je al je straf uitzit vanwege het feit dat je iets verkeerds hebt gedaan. Je hebt een delict begaan. Dat betekent dat je gevonnisd wordt of je wordt gearresteerd, je wordt gevonnisd en dan moet je straf uitzitten. Maar als je in de gevangenis belandt en je moet dit nog meemaken, dan wil ik me wel scharen achter de woorden van Regil Joja, waar hij zegt dat er twee dingen kunnen gebeuren. Of je verandert of je wordt erger. En ik denk dat de overheid, CQ, het ministerie van Justitie en Politie er juist naartoe streeft dat mensen geresocialiseerd worden en dat mensen beter ervan worden. Je hebt een fout begaan, je wordt gecorrigeerd, want nu praat men over een correctiecentrum, je wordt gecorrigeerd zodat je een beter burger wordt in die samenleving. Maar als ik zo naar de filmpjes kijk, dan denk ik niet dat dat het geval is. Klopt dat, Regilio? Helemaal eens met je. En du Yusha-model die ze de sans heeft zijn aan gedom. Je zegt nou aan een model. Ja. Trouwens, overigens, je maakt de sans mee toe? Ik heb ze meegemaakt, maar niet als slachtoffer. Kijk, in een strafwereld, komt dat niet zo. In de criminele wereld moet je elkaar kennen. En in mijn geluk was dat ik in bijna alle strafverzamelingen was er iemand die me kent. En ik vind het best maar ifaya. Helemaal ifaya. En ook het feit alleen, het gaat meer om het delict die je gepleegd hebt. Meestal die verkracht aan de standaard je kiest voor. Het maakt nou niet uit of je iemand kent. Maar even naar roof, straf, voeren, dan word je meestal omarmd. Ja, laten we dat niet zeggen hoor. Dat wordt niet gepromoot hoor. Want Ja. dadelijk hier de mo brak dat oh als aan promoot dat ik nu aan de trangen in het systeem dan mim go een artikel, is toch de ritme Ja, artikel. Maar dat promoten niet meer. We praten zeg over de situatie dat indien je in de gevangenis belandt, dat daar een correctiecentrum is. En dat betekent wanneer je eruit bent dat je veranderd moet zijn. Maar weet je, juist even goed naar mafia's en hebsa. Nou, mafia zijn niet, ja. Het is wel niet goed te spreken, hè, maar die dingen gebeuren. En like van Taki, het gaat om het delict, dat is zij doen. En in de gevangenis stelt geld. Alles daar gaat om geld. Maar van money door in van telefoon door in die dingen kunnen toch niet? We willen liever in een andere wereld leven, hoor. Straf is naar ondergrond. En het kan zo zijn dat je tijdens het bezoek het krijgt. Kan. Maar het kan ook zo zijn dat je weet in elke, hoe zeg je het, corruptelingen overal zijn. Het kan ook dat Dus de agenten, als systeem zit boeren op change. Waardoor soms de agenten ook dingen voor je naar binnen smokkelt. Oh, oké. Oké. Dus bijna... like van takje na monet per jaar. Oké. Maar je moet uit het systeem, is je dat nou, het systeem is niet wakker, maar heeft change. En maar bijvoorbeeld aan ook met de tramang. En je focus je speciaal op ex-gedetineerden. Hoe verloopt dat proces tot op dit moment? Oké, nu, op dit moment, doen we het een beetje rustig aan. Ja, vanwege COVID, Ja. maar ik bedoel dat Ook naast COVID, het is ook zo dat we vanaf de oprichting in feite uit mijn eigen zak dingen doe. En je weet, als je dingen uit je eigen zak doet, gaat het een beetje lastig zijn. Want op den duur, je moet nekba en je schrijft nou maar dus aan moro. Dus in het begin kregen we wel wat steun van de vorige regering. Maar je krijgt niet altijd steun van het bedrijfsleven en al. Want wanneer we praten over ex-gedetineerden of jongens die aanraking komen met de justitie, dan lijkt het alsof men een beetje zich terugtrekt. Snap je? Want het lijkt alsof men... Bepaalde discriminatie, stigma. Klopt, als stigma begibt je zo. Dus dat proberen we nog steeds hoe zeg je het, te doen door middel van individuele begeleiding. Dus ten zoeken ze ons op en dan begeleiden we ze gewoon individueel door middel van gesprekken. Maar we hebben die groepsbegeleiding ook nodig wat de Roemas doet. Oké. Maar laten we beginnen bij dat van die one-on-one begeleiding. Je bent vanaf 2016 bezig geweest. Hoeveel jongens heb je door je vingers gehad?
Of althans, ex-gedetineerden, laten we het zo zeggen. Tientallen. Laat me zeggen, we zijn nog niet op de honderden, maar wel tientallen. Maar is je dat als een Euroko man veranderen? Change Ekong. In 2007 hebben we onze eerste groep gehad, 11 jongens. En uit die 11 jongens hebben we dan zeker 9 jongens die het goed hebben gedaan. En er zijn teruggevallen. Ik moet wel jammer genoeg zeggen dat een van onze jongens weer betrokken is geweest, recent, in een roofmoord. Het is wel... Dus de meratori misref sung op Ja, ja. takboy. Hoe zal het komen dat dat gebeurt? Want bisap tak de didis asan kotranga, dingen zijn duur geworden en vanwege COVID word je ook werkloos. Snap je? No als man wat ik jou roko. En het probleem is wanneer je vrijkomt moet je optie hebben. In fin roko, want als je geen geld hebt, wat ga je dan doen? Ja, maar de criminaliteit is toch geen vrijbrief? Nou is geen vrijbrief. Maar in Yang, in Bere, wat... Kijk, in mijn geval toen ik vrij kwam, die ben na een criminele wereld. Toen ik vrij kwam, even man, ben ik of met takboy, ik was aan ja. En dan nog meer, maar taluk met mijn takboy, ik ging wat prettig afzang. Snap je? En wanneer ik wilde gaan werken, ik kan me nog goed gewerkt 2 maanden lang naar werk zocht, elke dag. En ik ben maar fijn werken. Elke dag kreeg ik hetzelfde antwoord, ik ga je bellen. Je wordt gebeld. Ondanks ik toen nog een MILO-diploma had. Snap je? En op den duur raak je geduld op. Je moet kleren kopen, je moet voor jezelf gaan zorgen. Snap je? Gewoon, want die mishitak boy mi edespang, mi wakam mishi was manga wa mooi geersani. Die persoon is slachtoffer geworden, geloof me. En dat gebeurt vandaag de dag ook nog steeds. Ja. Maar aan de andere kant zeg ik, oké, je kan geen werk vinden, maar ten opzichte toch, ik kan doen aan Boroko, van Jami doe Boroko, om een soort model mee doen. Maar dat staat met tegen ja. Als de AD zelf geen werk voor je, Ja. wat in attend dat hij naar bouwen komt best ook. En steeds zeggen je, we belly. Zeg je dat de overheid ergens tekort schiet in een pistordisi? Ik kan denken, van je denkt overheid kan accommoderen den boy, de ex-gedetineerden, dat helemaal lusu, maar model dat toch de man kan vinden een prettig. Er is wel een verschil tussen ex-gedetineerden en gewoon arrestanten, politie Kijk, bij gedetineerden, zolang ik iets eraf, ik ga Bigilinga, Duisburg of P. Daar werk je wel voor een kleinigheid. Toen de tijd wist ik dat je voor 1 SRD werkt. Ik weet nog toen Belfort nog minister was, zaten we aan tafel en begreep ik toen dat het geld verhoogd was. Want ik zei hem nog van 1 SRD per dag is niets. Snap je? En je moet je nog zelf onderhouden in de gevangenis, vooral wanneer je geen bezoek krijgt. Nou, je zelf moest bekostigd de zandvee. En toen werd het verhoogd naar 2,50. Ik weet niet of het nog steeds 2,50 is. Dus als je 10 jaar lang werkt, heb je toch wel een zak cent. Komt dat zo? If in een money dan. Maar bij de arrestanten gewoon zelf huis heb je niets. Telus heb je niets. Vooral if no was maar de lukie bakken in een bisma. If je na door dat. Maar a PCP, hutaki is shop, is roto, yolusu. Soort ibedina systeem, soort opvang is je laki soort krakabaka defano dat de mannen dreigen naar negatief, maar de mensen horen in positief. In feite in het systeem zijn de maatschappelijk werkers, heb je de FMZ, die zijn in feite verantwoordelijk om jou te begeleiden. Maar in mijn tijd had ik het niet gehad, in dat even min bekiezing, maar dat hebben ze eigenlijk nodig. Dus als FMZ niet bijkomt, if de man ook al lucky, stel ik voor, Rumas de, Josu de, kom naar ons en wij doen ons best om je op de juiste rails te krijgen. Oké, tot slot heb je een boodschap in het bijzonder naar jouw doelgroep. De massa is koefkaf nono de. Walo, maar de koefkaf nodig. Nee, maar toch wel, Dat snap ik wel. Wat ik wil zeggen, guys, misap tak alibitranga. En het gaat nog harder worden. Na COVID, trouwens, de lockdown ik kon dadelijk weer sukumen niet. En ik accept dat ik heb rustig. Want het tof. Want als je weer gaat, even go sorot op elkaar na walo vertraging. En na saat betek me vertraag bijna 10 jaar lang. Vandaag de dag zou ik veel verder zijn, maar 10 jaar lang vertraag. En if you go sorot op elkaar, na walo vertraging en telo so baka da i-edos pang baka tak boy. Fawaka. Snap je? Dus
ja, ik zeg dat tik keer rustig en als je de hulp nodig hebt, kom bij Josu, kom bij Rumas, we zijn er voor je. We doen ons best om je alle hulp te geven. Dat wil ik zeggen. Dankjewel, Regio. U heeft het gehoord. De man met de pakant is de Spanono, de Kufkaf, Lukuna Barada, we opside, want er opside, zonder figo, u kan go jam, want er opside, fi horinality. En if u acte, de Spanje, maar takangana waman, Yusu de, Rumas de, voor haar report bakata plein. Omdat hij a crime libino pai, wansan kamsa, of je guagadum, of je guetunsi voor okuna principe, eigenlijk in de bef doro ete. Dus van deze kant uit, man, te takken uit, we takken naar alle de man, takkie, usap dat we de spang, maar horen in een netjes model, takkie tok, ik kan overleven in het systeem.